Televidente bombini outro edição de time out. Agora em time out nós vamos pedir que campeonato de street soccer no tipo lugar. Já domingo vamos também escolher dois times para não poder quem também prestar rua no final de já domingo seguinte. Nós invitamos no para o senhor David Abdul e o senhor Harm van der Sijp, ambos da Street Soccer Foundation Aruba. Nós vamos time out correct se ninguém nós back. Nós estamos conversando tanto com David e Harm. Televidente, dank je wel voor ons assunto com David Abdul e Harm van der Sijp. Nós temos começar com David. David, já domingo o que está pedindo? Bom, já domingo também tem início de para nós pré-seleção, para nós botar uma seleção que vai representar Aruba, de street soccer, todo mundo está invitado, de 16 plus, então nós lo quis 10 jogadores, nós lo scout, caminho da AMI mesmo pessoa. Quem nós? AMI com Jonathan Lake, AMI tem time, então Jonathan Lake vai ter time de Aruba, então nós lo quis no dia aí, nós lo quis 10 jogadores, 5 para meu time, 5 para Jonathan Lake seu time. Que lo representa Aruba dia 27 em torneio internacional que tem de street soccer. Harm, vinden jullie als stichting, bereiken jullie doel? Ja, zeker. Het doel wordt steeds duidelijker. Wat we proberen te doen is de jeugd mobiliseren in de wijk om meer te bewegen, meer te sporten. En laagdrempelige sportactiviteiten en street soccer is een laagdrempelige sportactiviteit. Je hebt niets nodig als alleen een bal en een paar gimpjes en dan kan je met de jongens gaan voetballen. Daar zitten weinig of geen begrenzingen aan. Dat is ook het idee achter de zondag de 27e. We hebben dat vorig jaar gedaan op Aruba, het Arubaanse kampioenschap. Ja. En daar hebben 700 kinderen aan meegedaan in totaal. Deze keer zal het weer worden. We hebben dit jaar voor internationaal een toernooi gekozen in samenwerking met onze hoofdsponsor Guardian Groep, die well-being hoog in zijn vaandel heeft staan en sport- en community activiteiten hoog in de vaandel heeft staan. En dat sloot mooi aan op onze doelstelling en we gaan de finale dan ook houden op de parkeerplaats bij Guardian Groep 8. Daar zal een veld neergezet worden, daar zal tribunes geplaatst worden, daar worden alle jeugdactiviteiten worden er gedaan om de finale activiteiten heen. Moet membro de um time de Aruba? Não, essa aqui é coisa de street soccer bini juist para emocionar com nota participar na equipe, com fia street soccer nós brincamos de uma equipe também, pero também bola uma dona com uma equipe acaba, pero nós quer invitar Aruba completo. Se não tem de futebol mesmo que bem dia é bobini, para ser é doel também de street soccer, então pero é dia é nós lo quis nós lo escolher 10 jogador, cada time por bini na por bincos na mais tem 5 jogador, 4 por então viva bangi, para cada time tem 5 jogador e aí nós longa torneio e aí nós lo quis 10 jogador na que representar Aruba. Passou também tem time de Suriname, Bonaire, Curaçao e Holanda natuurlijk com Street Kings dan. Die 27 com lotei com a Street Kings dan hoop ik conheci, com a Edward van Geels, EC Hitman, Ovistok, bopa vai via YouTube, bota põe na nome e bota lá que ganha kita bas, hoop bas. Televidente, agora nós vamos time out correct assim que nós vamos conversar mais com o senhor David Abdul e Harm van der Sijp. Televidente, dank je wel dat u ons was doen door de senhor van der Sijp e Abdul. Harm, de 27e. Wat hebben jullie voor access voor de voorbereiding van de 27e? We gaan de 24e, de 25e en de 26e gaan we op tour, om dat maar even zo te noemen, op 3 locaties op het eiland. San Nicolas, Noord en in Oranjestad. Dan gaan we workshops houden, we gaan clinics houden. Wie gaan die doen, die workshops? Dan gaat alle teams die meedoen met de finale, dat zijn de teams uit Suriname, Nederland. Die gaan allemaal meedoen met die workshops en iedereen, alle kinderen van alle leeftijden, alle categorieën zijn uitgenodigd om daar te zijn. We zullen de locaties nog nader aangeven, de tijden nog nader aangeven, maar het zal hoogstwaarschijnlijk op schoolpleinen gebeuren, in wijken, op een afgesloten omgeving, waar we dan met de kinderen kunnen gaan spelen. Hebben jullie dit vorig jaar gedaan?
Ja, dit hebben we vorig jaar ook gedaan en dat is een heel groot succes geworden. We zijn vorig jaar op EPB in Sint-Nicolaas geweest en daar hebben we een clinic gehouden en er stonden meer dan 500 kinderen te kijken. En de vraag is gewoon heel erg groot en we zijn bezig, en we hebben nog niet een definitieve toestemming, maar we hebben dat al eerder gedaan, om met alle teams in Kia wat clinics te gaan houden voor de mensen die daar in Kia zitten, om hen ook streetsoccer te leren kennen, maar vooral ook met sport bezig te zijn en met fair play bezig te zijn, want daar gaat het uiteindelijk allemaal om. Het gaat om het spelletje en het gaat om het meedoen. Het zijn meer de Olympische gedachten. Het gaat om het meedoen, niet om het winnen. Ja, correct. David, we die follow-up of die informatie die hen kan doen mee naar Street Soccer Foundation en worden getrekt door de club kinderen? Bom, nós saímos Fábio Songadona com a Bina Street Soccer com nós aparecemos em team com nossa wagner talento e com nós mesmo ajuda na foundation mesmo ajuda muito aqui afiliar um clube. Dus wat we hebben toch het doel kunnen stingen, nos salo grande maneira hebben we saori, com a parte maatschappelijk, a parte social também e ajuda emocional para afiliar um clube. Muito great. Você basta? Sim, nós ajuda basta ainda, então pensei para já domingo, me que bola invita a vender de 10 horas para 3 horas na veld de Brasil, no veld de Brasil, veld novo que tem de Jerba que tem no Brasil, e na nós lo quis team nan 16 plus, dan betalen een team, dan de bijjongen, de ene en zo is of het eerste jongen doen. Ja, en een boodschap is er wel bij, er worden alleen maar spelers of speelsters geselecteerd die op die dag aanwezig zijn om te spelen. Ben je op die dag niet aanwezig, maak je ook geen kans om geselecteerd te worden, hoe goed je ook mag zijn. Dus later inschrijven, die bestaat niet? Nee. Ze moeten op zondag komen, iedereen, alle teams moeten op zondag komen. Ja. Individueel of teams, en die moeten en vanuit die teams worden dus selecties gemaakt. Er worden 10 spelers of speelsters geselecteerd om Aruba te vertegenwoordigen. Alleen op die dag kan je laten selecteren. Die internationale toernooi is de eerste keer? Ja, dit is de eerste keer dat er een internationaal toernooi, een streetsoccer toernooi gehouden wordt. Het is eigenlijk een open Arubaans kampioenschap. Het was Arubaanse kampioenschap, nu internationaal kampioenschap. Wereldkampioenschap mogen? We zijn er al heel stiekem over nadenken hoe we daar een invulling aan kunnen geven. Dit is in feite een goede testcase hoe we daar internationaal mee om kunnen gaan. Maar logistisch hebben jullie het goed onthouden. Ja, we hebben logistiek hebben we goed. We hebben natuurlijk dankzij onze sponsors, onze sponsoren, gewoon vrijwilligers. We werken ongeveer met 35 vrijwilligers. Met de stichtingen die ons allemaal ondersteunen om de logistiek in orde te brengen. Om in ieder geval het toernooi tot een geslaagd evenement te laten verlopen. Dat is leuk. Ibiza is er ook bij betrokken. Ibiza zal op die zondag, zullen ze vooral andere sportactiviteiten laten zien aan kleinere kinderen. Zodat die ook bezig gehouden kunnen worden. Het moet een familiedag worden. Het zal een familiedag worden. Het zal een familiedag worden. Dat zeker weten. Televidente, já domingo na Brasil. Na Brasil também tem pré-seleção de muito além de 6 plus, dus de 6 anos bij arriba, en seleccionar 2 teams, die Eric, die David e die Jonathan, que não vai participar do torneio internacional, que tuvo lugar semana seguinte na The Guardian Group, para trás de Fatima, onde que vai ter bom futebol, para ter seguro, bom ambiente, e vooral, lo qual pensei não se pergunta na David que não reconhecimento de talento, pessoa tem hobby muito forte, quando ela participa em team, que tem hobby talento, especialmente no futebol. Hermano, bem? Thank you. Zeker bom trabalho. Harm, gefeliciteerd joh. Dank je wel. Gewoon door blijven bouwen. Het gaat goed. Fantastisch. Fantastisch joh. Ja.